Bij een inbraak in het gebouw van de Ljouwte Krant in de passen vernield. Dat trok binnen zowel de Ljouwte Krant als het Dagblad van het Doornjoert een stuk tinner. In de nacht van Sneur op Snijden zien brutsen in het gebouw in de Sixma-straat in Ljouwert. Daarbij zo'n ingrijpende vernieling zo'n de passen ombracht werden. Ik ben bloedsporen voen. Gledens op de Frieske Dieken hebben we van de morgen voor een soort verkeersongelukken zwargen. Op een lauwe zeewaai bij Dokkum rekken we een saai een auto in de sleert. Die zittende kon uit de auto hellen worden. Even later wiet op een nij rekken op diezelfde lauwe zeewaai. Bij Metselwier rekken een auto van het dik. En ik bij Dokkum verleer een bestuurder de controle over zijn auto. In Jestermaar botste een autootje in een beam tot de Gledens. De politie had gistermiddag een 28-jarige vrouw aangehouden die het met schilderijen bij het Warendel in Oudskoort. Kuiders vonden waas in de bos bij Oranjewoud schilderijen. De vrouw zei in de politie dat het woord in de bos van haar wie. Omdat ze net identificeren kon, is ze meegenomen naar het bureau. Uit onderzoek van de Vreemdelingenpolitie die blikken dat ze uit Israël komt. Joen en vannacht is nog een stormheftige zuidenwind, zo dan Rijn en het wordt 4 graden. Morgen bewolkt, waas is het nog droog, maar middags krijgen we ruimwetter. Er zit een matige zuideerste wind en het wordt een graad of zon.